Hoi dames, wat hebben jullie met Zeppos? Onze regisseur van familie heeft deze film geregisseerd, dus wij komen enorm supporteren. En wij zijn heel benieuwd wat we binnenkort dan bij ons op de set mogen verwachten natuurlijk. Hè. Ja, en ik heb vooral veel in de Zeppos gezeten op Mechelsplein. En verhalen gehoord van mijn vader en mijn moeder over Zeppos. Dus ik ben heel benieuwd naar het amfibievoertuig. Ja, ik ook, absoluut. En ook een beetje heel benieuwd naar Nathan eigenlijk. Kennen jullie de oude Zeppos nog? Ja, tuurlijk. Rovaar. Tuurlijk. Allee, Caroline. Ja, maar... Ja, nee, niet echt eigenlijk. Ja, ja, ik herinner mij die zwart-wit beelden wel. Ja? Ja, absoluut. Nooit gezien, Caroline? Nee, ik denk het niet. Nee? Dus je weet eigenlijk niet waar je aan moet verwachten vandaag? Ik weet dat het een van de eerste avonturenreeksen was en dat dat zeer spectaculair was. Dus ik ben gewoon heel benieuwd. En ik heb een trailer al gezien. Het ziet er keigoed uit en heel spannend. Flitsend en heel hedendaags. Dus ik ben echt heel benieuwd. Marianne, heb je zelf nog nooit gedroomd van een ritje in de amfibiewagen? Zal ik dat in je neus hangen? Gedroomd alvast wel, denk ik. Zeg, dames, familie. Er staat heel wat te gebeuren dit jaar. Hè? Kunnen jullie zo iets kwijt? Zo iets klein? Zo... Als we het zouden zelf weten, dan mocht het direct ook weten. Maar we zitten zelf ook nog een beetje op onze honger. Dus we weten nog niet zo heel veel. Er is natuurlijk de show in de Lotto Arena. Ja, ik ben dood. Ik weet het. Ik weet van niets meer. Ja, zij is dood. Ja, dus zij weet het niet meer. Hoe was dat voor jou? Want ja, je bent er dan uit, maar mis je het? Ja, tuurlijk. Dat is mijn familie. Tuurlijk. Ik mis iedereen. Absoluut. En wij haar ook. Gruwelijk is dat. Ja, en nu is je televisieman ook dood. Ja, maar dat heb ik niet geweten, want ik was al dood. Dus ik was al niet meer op de set als dat gebeurde. Smartelijk. Hè? Nu is die kleine Victor helemaal alleen. Maar ik zorg daar heel goed voor, echt waar. Ik ben van de week nu eens een wandelingsje mee gaan maken op de dijk met de voiture. Dus er wordt voor gezorgd. Je moet je geen zorgen maken. Ik ben heel blij.